Goeie. Goedemiddag. Je had nog even droog. Ja, daarbij, hè, de best met afrijden. Nou. Ja. Ben dit jouw beste? Of? Nee. Is ben van het dorp. Oké. En jij hebt de taak om het wat bij te houden? Ja, ik ben gewoon vrijwilliger. Oh, dit is een hele club, vrijwilligers. Nee, mijn naam broer doet het. Mijn beiden doen het. Oh ja? Ja. Dit is nog zwierwerk, ik nog. Altijd, hè? Ja? Ja. Oh. Dit zwieren, dan weet ik het niet. Oh. Nou maak ik de boeken. Dan ben ik op de wagen. Maar ja, ik zei ik ga een hobby, ik ga best en het kost niks. Dat mij het bezien. Volgens mij dit niet waar. Mijn broer die heeft me naaien, die man had het meer dan 15 jaar gedaan. En die lijn zeker in zijn zus, daar ben ik erbij halen. En jij hebt wel wat met besten? Ja, ik ga vroeger ik al die besten gewoon, dus het is een mooie hobby. Zit, er komt de woordenbeheerder ik al aan. Oh, de broer komt er ik al aan. Dus dat, daar komt de baas aan. Ja. Dus je moet nog even dwalen. We gaan wetterhamers op Helly. De winter hebben we hamers van wet van Hoera, die hen maar naar het vierde wetter de sleer gaan. Want hoeveel besten ben je hier wel net? Ja, Een heel product. een hele product, ja. Maar ja, dat komt ook al, hij had er hier na, en je wordt geregeld wat dumpt. Hè? Ja? Ja, dan wordt jongen over de stekken heen gegooid. En dan vang je het op. Dan vangen wij eens op, ja. Nou, zeg ik, maar eerst zo'n hoor ik alle boeren hier naar van de Mul, een beschuitfabriek, om aanval op de henne heen, wat beschuiten worden en pofferspul. Nou, dan doe ik mijn eigen en dan ga ik naar de spaar om het aanval op de henne in de winkel. Nou, dan hier dan gang. Nou, luxe ik nog. Ja, die krijgen lekker eten. En varieert, hè? Het is voor morgen. Dit komt hier voor de hen. Oké. En dat gaat scan ook. Ja, hè? Daar ben je wel gek op. Dus Binnen 4 minuten naar die armen leeg. Ik heb 44 jaar bij de boeren helpwerk, daar ik werd wat bezig binnen. En ben je een al uur te werk of? Nee, AOW, hè? Oké. AOW, altijd onderweg. Ja, je hebt nog een drok. Wat zei je? Je hebt nog drok. Ja, ik ga zelf nog wat hobby, wat guiden en wat hakeling en product vrijwilligerswerk. Ja. Ik zit hier met naaien hier in het dorp, het oud papier, dat is van dorp. Dan hebben we het oud papier op en dan, nou ja, van die hebben we 3000 euro een zwembad schonken verleden keer. Ik van het oud papier. Ik kan net in een huis zitten. Nee, hè? Nee. En de gearworking met de broer? Ja, ik moet nog even aanpakken, maar Krijg toch eens aan, maar... ik ben de oudste, hij de jongste. Oh, oké. Als je alleen al valt het hier al, om het te doen. Dan,